Je leeft maar heel kort, maar een enkele keer. En als je straks anders wilt, kun je niet meer. Mens, durf te leven. Vraag niet elke dag van je korte bestaan. Hoe hebben mijn pa en mijn grootpa gedaan? Hoe doet er mijn neef en hoe doet er mijn vriend? En wie weet hoe of dat nou mijn buurman weer vindt? En wat heeft het fatsoen voorgeschreven? Mens durft te leven. De mensen bepalen de kleur van je das, de vorm van je hoed en de snit van je jas. En van je leven. Ze wijzen de paadjes waar langs je mag gaan. En roepen of oei als je even blijft staan. Ze kiezen je toekomst en kiezen je werk. Ze zoeken een kroeg voor je uit en een kerk. En wat je aan de armen moet geven. Mens is dat leven. De mensen ze schrijven je leefregels voor. Ze geven je raad en ze roepen in koor. Zo moet je leven. Met die mag je omgaan, maar die is te min. Met die moet je trouwen, al heb je geen zin. En daar moet je wonen, dat eist je fatsoen. En je wordt genegeerd als je het anders zou doen. Alsof je iets ergs had misdreven. Mens is dat leven. Het leven is heerlijk, het leven is mooi. Maar vlieg uit in de lucht en kruip niet in een kooi. Mens durft te leven. Je kop in de hoogte, je neus in de wind. En lappen je laars hoe een ander het vindt. Hou een hart vol van warmte en verliefde in je borst. Maar wees op je vierkante meter een vorst. Wat je zoekt kan geen ander je geven. Mens, durf te leven.